Het meeste kiek uit dat weer een verhaal hopelijk gaan vertellen. Wat niet alleen van toen was, maar wat een verhaal is wat eigenlijk altijd al het bestangen. En wat weer in een Oostversie gaan vertellen. En wat eigenlijk ook gewoon een verhaal van nu is. Het meeste uit naar het moment dat de klokken slaan en het hele passiespel gaat beginnen. Dat is het moment voor mij. Edith, hoe kijkt het nou uit? Naar welk moment? Ja, ik naar het moment dat het gewoon allemaal samenkomt. We zijn al bijna 3 jaar bezig en nu is het nog maar 1 jaartje. En ik ben zo benieuwd hoe het gaat zijn als het allemaal straks bij elkaar komt. Super spannend. Ik denk toch gewoon met z'n allen samen kunnen beginnen met de repetities. Dat is nu op dit moment hoe ik het meeste naar uitkijk. En dan uiteindelijk gewoon om samen gewoon het stuk in het plat neer te kunnen zetten. Dat lijkt me wel heel chic.